zult er iets aan moeten doen. Eerst de schapen terugzetten. En nu weer moeder overste terugzetten. Plaatst u haar aan het spit of sluit haar op. Of, ik zijt genoodzaakt om haar aan de bond te slingeren. Veldwachter, beste man, dat kan helaas niet. Er is maar één spit en die is in gebruik door Betsy. Ja, bovendien is bewegen goed voor lichaam en geest. Broeder, bent u blind, ziet u nou niet wat hier gebeurt? Ik heb de hele ganse dag mevrouw weer meegesleurd. Ik ben de ambtenaar in functie, ken de wet zin voor zin. Ik heb geen tijd voor zoveel onzin. Mijn leven hier is niet bepaald bestemd voor luierij. En elke dag te maken met burgerzifterij. Stieren vangen boven in de gevangenis. En mevrouw hier, die denkt dat ze een schaap is. Luister naar mij, dit is de laatste keer. Ik ben niet zomaar iemand, ik zeg het u meneer. Er komen consequenties als mevrouw hem nog verspeert. En dan ben ik benieuwd of u lesje heeft geleerd. Vindt u nou niet zelf dat u een beetje overdrijft? Het is ook niet gezond als iemand dag en nacht maar binnen blijft. Ik snap dat u het druk heeft, dan geloof ik meneer Blok. Het was echt een vrij onschuldig, zoals een klein blokje. Of... Oh, voor de hoogste! Zuster, niet alweer hè? Ja, sorry. Voor de hoogste! Oh, voor de hoogste! Nee. Hallo, waar bent u nou? Voor de hoogste! Nou, joh! Oh, daar! Ja. Blijven. Oh, ja, kom. Houd je vast even vast, ja? Ja, komt goed. Luister naar mij, dit was de laatste keer. Breng haar nu naar binnen, voordat ik haar arresteer. Die boete die vindt u morgen vroeg wel op de mat. U dwingt mij dit te doen, meneer, ik ben het meer dan zat.